Mosselen kweken voor de Zeeuwse kust, dus op zee, geeft vissers weer mogelijkheden en hoop voor de toekomst. Nou ja, in die zin dat er heel veel eten in het water zit. Dus de mosselen kunnen in potentie veel groeien. Hier ligt ook ruimte wat op de Oosterschelde misschien minder is. En verder in deze Zeeland nu. Extra paar ogen op afstand in de nacht. En standbeeld voor heldhaftige hond. Goedenavond. De mosselsector heeft er jaren voor gewerkt, maar nu is het zover. Mosselen telen in de Zeeuwse Voordelta op volle zee. De eerste mosselen worden momenteel daar in dat gebied geteeld. De mosselkwekers hadden het de afgelopen jaren zwaar door een teruglopende oogst, maar hebben nu dankzij dit experiment weer hoop voor de toekomst. Het gaat niet goed met de mosselsector. De productie loopt al jaren hard terug. En dit jaar is het nog erger dan voorgaande jaren. Daarom is de sector op zoek gegaan naar alternatieven. Een daarvan is het kweken van mosselen in de Zeeuwse Voordelta in de Noordzee. Dat is het zeegebied voor de kust van Walcheren, Schouwen-Duiveland en Goeree-Overflakkee. We zien dat sinds de afgelopen 30 jaar de mosselen qua volume is het enorm gedaald. En wat we willen uitproberen hier is of er in de toekomst mogelijkheden zijn om mosselen te kweken buiten de kustlijn. De afgelopen 30 jaar is de hoeveelheid voedsel in het water stevig gedaald door minder stikstof en fosfaat. En dat is de reden dat mosselkwekers flink wat minder mosselen produceren de laatste jaren. Na vele jaren praten is er nu dus toestemming om dit experiment te houden. En dat gebeurt in de Voordelta. Een half uurtje varen vanaf Neeltje Jans voor de kust van Vrouwenpolder. En omdat het op volle zee gebeurt, moet iedereen aan boord zeer veilig uitgerust zijn. Want het is een uitdaging, mossels kweken op volle zee. We zijn er wel achter gekomen dat de omstandigheden die je hebt met wind en golven, dat is voor mosselen zeker heel uitdagend. Ja. Uitdagend, maar de Voordelta is ook een goede plek voor de kweek. Nou ja, in die zin dat er heel veel eten in het water zit. Dus de mosselen kunnen in potentie veel groeien. Hier ligt ook ruimte wat op de Oosterschelde misschien minder is. Bij de proef liggen 2 lijnen in het water waar de mosselen aan groeien. 1 lijn aan het wateroppervlak en 1 op ongeveer 3 meter diepte. De zogeheten ondergedoken longline. De verschillen tussen de mosselen zijn nu al groot. Hier zie je 2 mosselen. Dit is van die ondergedoken longline. En dit is zeg maar van die drijvende longline. Dus deze mosselen die zijn even oud, maar alle energie die deze mossel uit eten gehaald heeft, die hebben ze moeten stoppen in zich vasthouden om te overleven. Terwijl deze mossel dat veel beter had kunnen stoppen in de groei. Het kweken van mosselen op zee is dus uitdagend en dit is nog maar een proef. Maar de wetenschappers zien mogelijkheden. Als je gespecialiseerde boten hebt en je gespecialiseerde systemen hebt en je kan er kort op zitten, dan geloof ik wel dat het mogelijk is. Het experiment op de Noordzee loopt nog minimaal 1 jaar door. De douane heeft in de haven van Vlissingen-Oost weer cocaïne gevonden. Het gaat om 600 kilo, verstopt in een lading bananen. Die lading was onderweg van Ecuador naar Denemarken. De straatwaarde is volgens het Openbaar Ministerie 45 miljoen euro. En de drugs zijn inmiddels vernietigd. De cocaïne werd gevonden tijdens een controle met speurhonden. In Goes, Vlissingen en Oost-Soeburg blijkt een man actief die boombanden doorsnijdt, waarmee jonge boompjes aan palen zijn gebonden om ervoor te zorgen dat ze recht blijven staan. Uit deurbelbeelden blijkt dat het om een lange, kale man gaat. Hij snijdt de banden in straten en tuinen alleen door en neemt ze niet mee. Wat dan zijn beweegredenen zijn, is totaal onduidelijk. Deze supermarkt in Oost-Soeburg heeft er een nieuwe medewerker bij om producten te promoten. Eierkoeken vanaf 59 cent per stuk. Nou, ik vind het wel grappig, want je komt binnen en je ziet die robot lopen en hij kan zelfs praten. En voor die kinderen is het helemaal fantastisch. Ik heb liever een gewoon mens waar ik mee praat, niet met een robot. De robot deelt hapjes uit aan de klanten, maar het is niet de bedoeling dat ze hem aanraken. De robot heeft te maken met meerdere sensoren. En als een van die sensoren vies is, dan kan die nogal rare routes gaan krijgen, zeg maar. Of tegen mensen aanrijden. Dus dat is niet de bedoeling, nee. Leuk. De robot blijft een week daar producten promoten. Daarna wordt besloten of het een blijvertje is.
Het Verbond van Verzekeraars ziet een toename van branden die veroorzaakt worden door accu's. Zo brandde een fietsenwinkel in Schoondijk mogelijk ook af door een fietsaccu. En de brandweer die maakt zich zorgen. Dit zijn wat voorbeelden van in brand gevlogen accu's. In 2022 werd nog 3% van de branden veroorzaakt door een accu. Vorig jaar was dat al 5%. Dat is inderdaad wel een punt van zorg. We zien in de laatste jaren best wel een toename in die accubranden. Er moet natuurlijk wel bij bedacht worden dat het aantal accu's ook hand over hand toeneemt. Zo speelde een accu waarschijnlijk ook een rol bij de brand die begin deze maand een fietsenwinkel in Schoondijken verwoestte. Alertheid is dus nodig volgens de brandweer. Accubranden kunnen op verschillende manieren ontstaan. Gebruik van verkeerde laders. Probeer altijd de originele lader te gebruiken bij een accu. Accu's zijn heel gevoelig voor stoten of vallen, dus beschadigingen en dat soort dingen. En ook zorgen dat een accu voldoende koeling heeft op het moment dat hij laadt. Want als een accu in brand vliegt, is hij moeilijk te blussen. Een accu is gebouwd om water en vocht buiten te houden. Dus ja, op het moment dat wij moeten blussen en het erin moeten brengen, wordt het ook al lastig. Plus dat het een proces is wat continu doorgaat. Dus zolang er nog energie in zit, blijft die accu gewoon doorgaan. Zeeuwse woonlocaties van de gehandicapte zorgorganisatie Sierenlo worden sinds kort 's nachts in de gaten gehouden door een centrale in Noordwijk. Met behulp van melders, microfoons en in het uiterste geval zelfs camera's kunnen centralisten zien wanneer een cliënt hulp nodig heeft. Een zorgverlener die nachtdienst heeft in de betreffende locatie, die biedt dan de hulp aan. Op de golf. Erwin woont op de nieuwe locatie van Sierenlo in Vlissingen. Zijn bed ligt vol met knuffels waar hij het liefste tussenin slaapt. Je slaapt er altijd niet mee. Maar regelmatig wordt hij midden in de nacht wakker. Op zijn kamer hangt een grijs kastje aan de muur. Het is een alarmknop waar hij 's nachts op kan drukken als hij hulp nodig heeft. Het is een van de technologische oplossingen die Sierenlo op nieuwe locaties zoals deze hier in Vlissingen heeft ingevoerd. Met 1 druk op de knop komen cliënten zoals Erwin in contact met een centrale in Noordwijk. Die centralisten kunnen dan vragen wat er aan de hand is en zo nodig een begeleider op locatie oppiepen. Sommige cliënten hebben microfoons of zelfs camera's in hun kamer, zodat de centralisten 's nachts in de gaten kunnen houden of er iets aan de hand is. Allemaal om de nachtrust van de cliënten te verbeteren. Als je lekker slaapt, dan begin je de dag ook veel vrolijker. En dat heeft ook invloed op gedrag, maar ook op je gezondheid. En vroeger hadden we wel eens dat cliënten toch wakker worden van de nachtdienst die langskomt om te kijken. Dat is nu niet nodig, want dat doen we op een andere manier monitoren. Per cliënt wordt gekeken in hoeverre dat nodig is. Bij Erwin gaat er bijvoorbeeld een melding naar de centrale als zijn kamerdeur 's nachts open gaat. Erwin die heeft ook een zorgvraag 's nachts, omdat hij soms zijn kamer afgaat en op zoek gaat naar eten. Hij wil lekker eten, maar ja, hij eet zoveel dat hij eigenlijk daar buikpijn van krijgt. Dat is niet goed. Dus nu krijgen we een melding als hij uit zijn kamer gaat. En dan kunnen we er naartoe en dan bieden we de begeleiding die hij nodig heeft. En dan kan hij weer lekker gaan slapen zonder buikpijn. Niet iedereen wordt misschien enthousiast van het gebruik van zulke technologie in de zorg. Maar, zegt Sierenlo, dit systeem wordt op andere plekken al lang gebruikt. Je kan het vergelijken met 112. Als je 112 belt, dat zit ook centraal in het land. Dat zit ook niet hier in Vlissingen. Dit is hun specialisme en die zijn daar echt heel goed in. En die zorgen ervoor dat ze het heel goed inrichten en met de goede vragen de juiste zorg kunnen verlenen. Zodat Erwin en zijn medebewoners door hun eigen begeleiders gewoon weer naar bed kunnen worden gebracht. En in een donkere Zeeuwse nacht in 1944 redde herdershond Rifleman Khan de Schotse soldaat Jimmy Muldoon van een verdrinkingsdood. Na de oorlog werd het dier in Engeland en Schotland beroemd vanwege deze heldendaad. Hier raakte zijn verhaal in de vergetelheid, maar daar komt verandering in. Want die nacht in 1944 waren Jimmy Muldoon en hond Khan op pad om Duitse troepen die de Sloedam onder schot hielden, van achteren aan te vallen. Ze zaten met z'n tweeën in een bootje tussen Zuid-Beveland en Walcheren. Het bootje raakte onder Duits artillerievuur. Het bootje zonk. Khan die zwom naar de kant. Zijn begeleider, Jimmy Muldoon, die kon niet zwemmen. Die riep om hulp. Khan draaide om, heeft zijn baas aan de kant gesleept en is bovenop zijn baas gaan liggen, die redelijk versuft was, om hem warm te houden. En zo hebben ze daar een paar uur gelegen voordat ze door andere militairen gevonden waren.
Soldaat en hond overleefden de oorlog. Terug in Engeland kreeg de hond Kaan een heldenstatus. Toen heeft die hond zelfs een medaille gekregen, de Dickin medaille, zo heet dat, voor bravery. Dat is een medaille speciaal voor dieren. De hond werd beroemd in het hele Verenigd Koninkrijk. Nu, 80 jaar later, krijgt Kaan een standbeeld in Zeeland. Geschonken door de Schotten. Die hebben daar geld voor verzameld. En die zijn zo trots als een aap dat ze dat ons kunnen aanbieden. Want zij zien die hond duidelijk als een symbool van hun legeronderdeel. En dus ook als een symbool van de verbondenheid tussen Schotland aan de ene kant en ons museum aan de andere kant. Zaterdagochtend wordt het beeld onthuld bij het Bevrijdingsmuseum in Nieuwdorp. En mocht u nou willen weten welke andere dieren een belangrijke rol hebben gespeeld in de Tweede Wereldoorlog, kijk dan even op onze website of op onze app. Deze zonsopgang bij Vlissingen kondigde een heerlijke herfstdag aan. Met temperaturen rond de 15, 16 graden. Lekker nog eventjes naar het strand. Alleen in Zeeuws-Vlaanderen waren er wat wolken. Morgen wordt het nog een tikje warmer en tikken we bijna de 20 graden aan op sommige plekken. Het wordt wel weer wat onbestendiger, want er kan wat regen vallen. Maar we gaan voor deze tijd van het jaar ook een heel aardig weekend tegemoet. Qua zon en qua temperatuur. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne donderdagavond en tot morgen.